Christus Pavlov. Het titelgedicht uit de Nijbondel van Cornelis van der Wal. Christus Pavlov. De changefind knibbelet, boegt en loekt, als je van koude noos cirkels op een vlier. Het is geen hoen, maar een onrein menske. Er rinkelet een bel, hij fliepket blier. Lekker, aast zijn lichaam met rede wien. Onder een steen, troch een slange, lutsen zijn kruis. Het holle kessen, stikhillige